Ik zit voor 90% in Nederland van de zomer. We hebben de agenda vorig jaar helemaal opengegooid voor deze zomer hier. We doen grote festivals, we staan op hele grote pleinen. Ook kleinere pleinen natuurlijk, we staan op van allerlei dingen. Maar ja, ik wilde in Nederland zijn dit jaar. Ik wilde even de zomer lekker overal weer zichtbaar zijn. Dol en dronken promoten, we nergens meer heen promoten. Muziek en vriendenloterij, allebei. Heel druk, heel druk. Wolter Kroes album, wanneer komt dat eraan? Ja, hou maar op. We zijn met 2 albums tegelijk bezig, hè. We zijn nu met Nergens meer heen, de single. We hebben inmiddels al een paar singles uitgebracht. Die plaat, daar hebben we nu 14 stukken voor. Dat wordt een nederpop, popvolks, hoe je het wil noemen. En aan het eind van het jaar komt er echt een waanzinnig mooi project van me aan. Wat ik nog nooit eerder gedaan heb. Iets wat ik helemaal zelf wilde gaan doen. En ja, daar ben ik nu vol mee bezig. En dat wordt echt heel gaaf. Ander soort muziek, maar wel te gek. En Nederlandstalig, wel Nederlandstalig. Nee, ik ga er heel weinig over vertellen, maar ik ga wel terug naar de tijd dat ik begon met zingen. En dat vond ik namelijk de allermooiste muziek in die periode. En toen was ik heel jong, hè, toen ik begon met zingen. Dan praten we nog voor, ik heb de hele nacht liggen lullen dromen. Hou op zeg, we praten over toen ik 10 jaar was, 12 jaar was. Toen zong ik zelf al achter mijn drumstelletje. En ja, dit wordt voor mij mijn huzarenstukje qua muziek. Dat vind ik wil niet zeggen dat het beter wordt als Viva Hollandia qua hits, maar het wordt wel qua muziek echt heel mooi. Samen met Edwin van Hoevelaak ben ik daar nu vol mee bezig. Het is bijna af zelfs. En ik zou zeggen, jullie zien het straks wel.